of jullie tijd hadden om hier te zijn. Nou, hebben jullie tijd voor mij? Jurgen, laat hem los. Komt-ie. En lekker volume. Ik kwam jou tegen, jij was verlegen. Wil je wat vragen? Want ik loop nu al dagen. Handjes hè? Heb je even voor mij? Maak wat tijd voor me vrij. Zeg me wat ik. Oh, jij kent het, Marielle. Zing het eens. Heb je even voor mij? Maak al tijd voor me vrij. Zeg me wat ik moet doen, want ik wacht op die zoen. Kom vanavond bij mij. Kippensoep, kippensoep. Kippensoep, kippensoep. Of jij zult komen, laat het mij weten. Ik kan jou niet vergeten. Papa! Heb je even voor mij? Maak wat tijd voor me vrij. Ieder uur van de dag denk ik steeds aan jou lang. Alleen jij maakt me blij. Heb je even voor mij? Maak wat tijd voor me vrij. Zeg me wat ik moet doen, want ik wacht op die zoen. Kom vanavond bij mij. Ja. Maak al tijd voor me vrij. Ieder uur op de dag denk ik steeds aan jouw lach. Alleen jij maakt me blij. Heb je even voor mij? Maak al tijd voor me vrij. Zeg me wat ik moet doen, want ik wacht op die zoen. Tot de man haar vanmorgens wakker maakt. Dan krijgt ze geld en nog veel meer van die zogenaamde heer. Terwijl ze met rillende vingers haar blouse openmaakt. Een trip naar niemands land, een ticket voor. Verdient voor een eigen.
schuld. Nu ziet de wereld eruit als een aasparadijs. De poppen dansen een verlangdgezicht. Bonte kleuren de hofnaar die speelt in paleis. Maar als die mooie droom erbij en ze keert terug naar de werkelijkheid, dan is er weer dat eenzaam zijn, het gevoel van niet gewenst te zijn. Dan wil ze weer op reis, ver weg van de realiteit. Een trip naar niemands land, een ticket voor die zoals ze om jou geven. Leef met een knipoog en met een lach. Stuur een kaartje of een roosje, een bonbonnetje in een doosje, een attentie, hoe klein die ook mag lijken. Maak van jou een mens apart. Een goed hart is een aangeboren kracht. Je denkt aan dingen waaraan een ander nooit aan denken zou, ooit aan heeft gedacht. Het is een gevoel, het is niet te leren, want dat komt van binnenuit. Dat ene woord of die ene arm, het is de warmte, die straal je uit. Bekijk wat het betekent. Een beetje aandacht is
zijn. Kleine dingen, want dat zie ik je pas als mens. Het lijkt bijna niets, maar kijk wat het betekent. Een beetje aandacht is ieders wens. Oh, oh yeah. Want dat zie ik je pas als mens. Het lijkt bijna niets. Ja? Lekker geslapen? Vind je het leuk hier? Ja. Ja? Ik vind het heel leuk, ja. Ja? Hoeveel mensen wonen hier? Vijf. Vijf. Allemaal vrouwen? Ja. Ja, ja. En wat doe je heel de dag? Werken. Ja? En waar werk je? Boksen. Oh. En wat ga je dan voor werk doen? Ja, stil. Oh. En ik kan kleedjes maken. Kleedjes maken? Vind je het leuk om de kleedjes te maken? Ja. Hoe lang woon je hier al? 10 jaar. 10 jaar. En altijd hier gewoond of ook nog ergens anders? Ook anders. Ja, waar ergens? Het huis van Monique heb ik eens gewoond. Mm-hmm. En toen via Tarte, met Huub en Bernhard. Uh-huh. En dan laatste hier. Ja, ja. Ja. Overdag ga je naar je werk? Ja, Boksel. Boksel, ja. Boksel, 1A. 1A. En daar zijn meer mensen uit hier, uit het huis, die daar ook werken? Niet allemaal. Nee, nee. Wel een paar. Ja. En hoe ga je daar naartoe? Met een busje. Mm-hmm. Met de kroonwielen. Ja, ja. En dan vanmiddag kom je naar huis toe? Ja, rond 4 uur pas. Om 9 uur beginnen wij. Om 9 uur. En dan tussenmiddag blijf je daar eten? Of kom je dan naar huis toe? Nee, ik tussenmiddag ook eten, ja. Mm-hmm. Toen was het over 12. Ja, ja. En dan kom je naar huis en dan? Als je om 4 uur ben je afgewerkt? Ja, het is, ja. 4 uur komt een busje. Mm-hmm. Toen was het over 4:30 kom pas hier. Oh. En dan, wat moet je dan gaan doen? Moet je ook zelf koken? In het weekend. Alleen het weekend? Nee, maar weekend wat koken, ja. Mee helpen personeel. Ja. Aardappels schillen? Soms. Niet altijd. Nee? Als ze taak hebben. Mm-hmm. Oh, je hoeft niet altijd mee te werken? Nee. En wat doe je s'avonds? Lezen of zo? Koffie drinken. Koffie drinken? En tv kijken. Uh-huh. Afwassen, aftrouwen. Wat vind je mooi op tv? Goede tijden of zo? Ja, goede tijden. Ja? Broertjes en zusjes, heb je die ook nog? Eén broer. Eén broer. En zie je die, komt die regelmatig hier? 1 keer in de maand, 2 keer in de maand. Ah ja. En jouw ouders? Die woont in Liemt. In Liemt? Oh. En die komen ook regelmatig? Ja. En vrij ook wel eens ooit naar huis toe het weekend? Elk weekend naar huis, ja. Elk weekend? Niet altijd weekend, nee. Ik hoorde van Carla dat je nog tante bent ook nog. Ja. Zo. En er komt nog een baby? Ja. In de buik. In de buik, ja. Ja. En wat doe je nog meer s'avonds, Wilma? Want ja, je zit niet elke avond televisie te kijken natuurlijk. Nee, tuurlijk niet. En dan, kijk, soms zit ik ook boven mijn kamer. Mm-hmm. Nou, ik heb mijn kamer een beetje opruimen. Dinsdag heb ik... Even kijken hoor, dinsdagavond heb ik een kamerpoetsen. Dat moet ook gebeuren. Dat moet ook gebeuren. Mm-hmm. En doe je s'avonds nog iets? Ga je nog naar de disco of zo? 1 keer de maand is country, 1 keer de maand is dikzakkie. En waar is dat? Hier in huis? Nee, in Oskort. Oh. En dan gaan jullie met meer mensen uit het huis hier naartoe? Ja, sommige mensen wel, ja.
En country dansen. En dansen. Ja. En woensdag dansen. Elke woensdag? Elke woensdag, ja. Oh. Kun je wel niet naar goede tijden kijken, hè? Nee, dan niet. En zaterdag zwemmen. Ook al? Je hebt wel erg druk. Ja. Ja? En ik heb een kuskenee. Wat heb je? Wendy. Dan heb ik ook, dan ga ik één keer maar naartoe. Dan heb ik ook mijn neefje. Met Tim, daar speel ik ook mee. Ja, ja. Is nog een klein kindje? Ja, klein kindje, ja. Eén jaar. Kun je daar een beetje voor zorgen? Ja. En soms ook oppassen, kan ik niet oppassen. En doe je wel ooit oppassen op de kinderen? Nee, soms wel. Ja? Je zult ze wel leuk vinden met tante Wilma? Ja. Soms doe ik ook een keuken opruimen, doe ik ook hier. Ja. We hebben ook hier taak. We hebben ook één keer zaterdag doe ik keuken poetsen. Dan hebben we huiskamer poetsen. Dan een voorraadkast. Wc en een douche. En een koelkast. Ook bij jou. Het ziet er wel anders schoon uit hier ook. Dat ligt aan jou natuurlijk. Ja, niet mijn. Ja. Ja. Of doen die anderen dat ook wel? Jawel, ja. Vind je niet erg? Nee, ja. Take one last look behind. Commit this to memory and mind. Don't miss this wasteland, this terrible place when you leave. Keep your heart off your sleeve. Motherland. Stay beside me, don't go. Don't you go. Oh, my five and dime queen. Tell me, what have you seen? Lost and the avarice, the bottomless, the cavernous greed. Is that what you see? Wilma en meerdere cliënten uit Best gaan naar het dagcentrum Bewerf in Boksel. Daar hebben ze een aantal verschillende groepen. Er is een textielgroep, daar zit Wilma, een bakkerij, een kantinegroep, een tuingroep en een industriegroep. Wil je nou iets zeggen of niet? We doen altijd eerste mededelingen. Mededelingen? Ja, heeft iemand iets voor de mededeling? Wat is de bedoeling ervan? Dat zijn cliëntenraden, die zijn een aantal jaren geleden in het leven geroepen. En dat is om cliënten mee te laten praten en ook te leren mee te praten over zaken die betrekking hebben op hun. If there's anything I can do at all. Come on, shotgun bright. What makes me envy your life? Faceless, nameless, innocent, blameless, and free. What's that like to be? En dan zouden we...
Carla Willema die gaat elke woensdagavond dansen. Heb je daarvoor een dansschool ingehuurd of zo? Want het gaat behoorlijk professioneel, vind ik. Nee, dus een mevrouw die geeft heel veel aerobiclessen en die doet dat via een collega van mij. Is zij daar gaan doen. In eerste instantie samen met een collega. En nu doet ze dat alleen. Het is heel belangrijk dat mensen die nou naar deze beelden hebben gekeken, ja, kunnen ze gewoon als vrijwilliger bij jullie binnenkomen? Ja, kunnen gewoon als vrijwilliger bij ons binnenkomen. Met alle faciliteiten die bij een vrijwilliger horen. Hè. Brandweer Eersel, ik heb hier de kanalennummers voor u. Dan kunt u vertrekken naar de uitgangstelling en dan neemt u dan contact op met de object AC. AC, hier de 629, weet iets van de aard van de bebouwing over. Thank you.
tijdstest hulpverlening. Niet zomaar iets. Ik denk dat dat een onderwerp is waar jullie als brandweer steeds weer mee te maken gaan krijgen, steeds meer te maken hebben. En dan is het alleen maar perfect dat door middel van niet alleen oefeningen op de bekende avonden, maar ook door deze testen, je daadwerkelijk op deze wijze bij de materie betrokken wordt. En het geeft de gelegenheid om als team met elkaar te presteren. En ik denk dat dat de grote meerwaarde is. We staan hier even met Jo na te praten. Jullie waren dit jaar de organisator van dit gebeuren. Hoe is het jullie bevallen om dit helemaal in je eentje te moeten organiseren? De organisatie is ons heel goed bevallen. De ambiance was heel goed. We hebben natuurlijk enorm geluk gehad met het weer. Ik moet zeggen, de beste ondernemers hebben heel goed meegewerkt. We hadden meer aanmeldingen als het aantal objecten dat we konden plaatsen. We hebben uiteindelijk 8 aanmeldingen gehad zonder moeite. En we hebben 5 objecten gespeeld. Dus ook het enthousiasme vanuit de beste bevolking, als ik dan zo mag zeggen, was heel goed. Ons eigen korps heeft een stukje van de organisatie. Maar het grote deel van de organisatie komt vanuit de regionale brandweer. Vanuit onze brandweervereniging, vanuit het bestuur. Ik heb geen brand zien blussen van het jaar. Wat was eigenlijk het thema van de oefening? Het thema van dit jaar was kwaliteitstesten hulpverlening. Dus we hebben om de 2 jaar hebben wij per regio of per kring moet je het organiseren. En de ene keer moet je organiseren dat je een kwaliteitstest hulpverleningen en dan daarna de brandbestrijding. Maar elk jaar in de hele regio, dus met alle kringen, organiseren wij en een brandensenering. Dus in het voorjaar en in het najaar hebben wij een kwaliteitstest hulpverlening. Ik heb vandaag een hele hoop mannen gezien. Het is een echte mannenwereld, geloof ik, hè, jullie wereld. Ik moet zeggen, de tendens de laatste jaren is gelukkig een klein beetje aan het kenteren. We zien dus toch wel een vrij aantal korps, ook met vrouwen in het korps. Maar dat is toch net heel vaak hoe het in het korps, hoe het geregeld kunnen krijgen. Vaak zijn het of de echtgenoten of een dochter van een brandweerman die weet wat de klappen van de zweep zijn. Want anders valt het vak aan zich niet mee, dat klopt. Ik heb dit jaar best niet in de prijzen gezien. Maar als ik zo eens luister, dan is er meer wisseling. Waar ligt dat aan? Er zitten meerdere korpsen mee. We zitten nu net in een fase dat heel veel korpsen net een omslagpunt hebben qua mensen. Dus ze gaan over van de nieuwe generatie komt er een heel stuk aan. Die jongens moeten het vak ook leren. En daardoor krijg je dus een heel stuk wisseling. En je hebt nou even voor een aantal andere korpsen die wat beter getraind zijn, die pakken nou de voorgrond. En de andere korpsen die zijn nou weer bezig om een goed team te bouwen. En wij komen ongetwijfeld terug. Ja, dan heb ik hier bij me staan meneer Van Lieshout uit Gelderop, bevelvoerder vandaag geweest van zijn team. Ja. En jullie hebben het aardig goed gedaan, geloof ik, hè? Ja, we zijn tweede geworden vandaag. In de tweede klasse, geloof ik. In de tweede klasse, ja. We promoveren naar de eerste. Nou, van harte gefeliciteerd. Dank je wel. Ja. Hoe belangrijk is zo'n prijs voor het team? Nou, echt wel belangrijk, ja. Ik denk dat het voor het team alleen maar een stimulans is om gewoon helemaal in te zetten voor de brandweer en hetgeen wat ze doen. Ja. En dan is dit wel een schouderklopje, als het ware. Ja. Ik heb begrepen, jullie zijn een van de teams waar de vrouwen keurig in balans met de mannen zijn. Ja, vandaag hebben ook 3 vrouwelijke leden van ons korps meegedaan. En we hebben in totaal 4 dames bij de band weer bij ons. En gepromoveerd, dus de dames kunnen het net zo goed. Ja, echt wel. Heel goed. Zeg, ik heb begrepen dat met name in het zuiden van Nederland de brandweer op een heel hoog pijl staat en dat dat met name zou komen door al deze wedstrijden. Bent u het daarmee eens? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat het voor de brandweer zelf heel goed is om toch de puntjes op de i te zetten door middel van het spelen van deze wedstrijden. En een kleine... Ik moet zeggen, het heet voor het kwaliteitstesten. Ja. Goed. Hey, als wij volgend jaar weer komen kijken, hoe zien we jullie dan bezig in die eerste klasse? Nou, ik hoop ook goed, want vorig jaar zijn wij gepromoveerd van 3 naar 2. En dit jaar van 2 naar 1. Dus een opgaande lijn. Ja, en ik had gezegd al voordat we de wedstrijd zouden spelen dat ik op moet houden. Maar ze hebben al gezegd, nee Frans, dat mag niet. Je moet doorgaan. We willen die beker met die grote oren. Ja, ik heb hier bij me staan meneer Urles. U was vandaag bevelvoerder van Someren. En Someren heeft de eerste prijs gewonnen. Van harte gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Had u dat nou verwacht? Nee, eigenlijk niet. Nee. En wat doet het voor u? Wat doet het voor het team? Nou, voor het team is het hartstikke fijn om natuurlijk de eerste plaats te halen. En vooral als je het niet verwacht. We hadden zelf een beetje in de middenmoot verwacht. Maar ja, als dan de eerste prijs uit de wacht kunnen slepen, nou, dat is
dat streelt de gemoederen natuurlijk. Dus vanavond staat er een erehaag in Zomer als jullie aankomen? Ik denk het wel, want de rest van het korps staat, is al op de hoogte gesteld en die komen zeker. Ja. Hoe lang spelen jullie al in de eerste klasse? Dat weet ik zelf, weet ik het niet, maar voor mij is het de eerste keer dat ik in de eerste klasse speel. Voor uzelf? Voor mijzelf, ja. Ja. Hoe komt het nou dat we met name in het zuiden brandweerkorps hebben die zo goed geoefend zijn? Ook al zijn ze vrijwilliger en dat ze dus in hun vrije tijd grotendeels moeten doen? Dat is moeilijk te zeggen, maar de hechtheid hier in het zuiden en het familiegevoel, dat is hier veel groter. En hier in het zuiden zijn er gewoon veel meer brandweerkorps als elders in het land. Goed, nou volgend jaar gaat u het prolongeren? Ja, natuurlijk. Dat moeten we in stand houden. Hoe lang bestaat de vereniging? 60 jaar. 60 jaar. Ja, hebben we in juni een fantastisch weekend gehad om dat verheugelijke feit te vieren. Ja. Ja, hoeveel leden heeft de vereniging? We zitten rondom de 650, maar ik tel tegenwoordig dagelijks. Als je weet dat wij op dit moment een groei kennen van bijna 1% per week, dan gaat het heel erg hard. Is dat vooral ook door bijvoorbeeld Olympische Spelen, dat het hockey meer in trek is gekomen? Ja, dat heeft natuurlijk wel invloed, hè, die prestaties van die teams, heren en dames. Maar wat heel belangrijk is, denk ik, in de ontwikkeling van onze vereniging, is dat Heivelde en Heuveleind bijzonder veel jeugd kent. En dat trekt voor een deel naar het voetbal toe en een deel naar onze sport. Vroeger was de elitesport hockey toch heel anders als voetbal, denk ik, hè? Ja, het is inderdaad wel anders dan voetbal. Maar de term elitesport die wil ik wel even heel graag wegnemen, want dat is het bepaald niet meer. Kijk maar eens even rond. Dat is het, de dubbele namen komen bijna niet meer voor. Het is gewoon een sport geworden voor jeugd. Hè? Ja, zeker geen elitesport, nee. Jullie spelen op kunstgras, voordelen? Absoluut. Je kunt namelijk altijd spelen en dat is een groot voordeel. Tenzij het in de winter erg hard vriest, want dan worden velden ook te hard om te spelen. Maar het is een erg groot voordeel. Rekenen beïnvloedt niet meer je bespeelbaarheid van de velden. Dus nee, dat is prima. Ja. Is het blessuregevoeliger, kunstgras? Wat heet blessuregevoelig? Ik denk het niet. Hè. Natuurlijk, je houdt de schaafwonden als je een keer een schuiver maakt over het gras. Vroeger kon je er helemaal niet op schuiven, denk ik. Nee, dat klopt. Dat klopt. Maar nee, extra blessuregevoelig zeker niet. Nee. En dan de accommodatie hebben we even bekeken, maar als hier 650 leden iets moeten doen... Ja, eigenlijk moet je die accommodatie dan splitsen in het aantal kunstgrasvelden dat je ter beschikking hebt. Dat zijn er op dit moment 2. En als je kijkt naar de norm van de hockeybond, dan zitten we eigenlijk al onder de norm. Of boven de norm, het is maar net van welke kant dat je uittelt. We hebben te weinig velden, dat is volstrekt duidelijk. Als die groei zich doorzet zoals die zich nu manifesteert, ja, dan wordt het in 2005 een groot probleem voor ons om alle kinderen met name op zaterdag te herbergen. Als je kijkt, en dat is achter je, onze accommodatie om bij regenachtig weer mensen op te vangen, dat lukt dus helemaal niet meer. Het zit hier echt helemaal vol. En zowel op de zaterdag als op de zondag. Hoeveel elftallen heeft u? We hebben een 250-tal, 260-tal seniorenleden en de rest is dus jeugd. En met name heel veel jonge jeugd. Erg jonge jeugd. Hè. Kijk maar eens even rondom ons heen. Het zijn allemaal kinderen van 6 tot 8 tot 10 jaar. Ja. Dat groeit enorm. Goed. De hoofdelftallen die moeten natuurlijk spelen. Maar ja, als er maar 2 velden zijn, kunnen er 2 clubs thuis spelen. Ja, dat wil zeggen, kijk, ook maar weer achter ons. Er zijn op dit moment 8 teams aan het spelen op die velden. Hè. Maar dat is jeugd? Dat is jeugd, ja, dat klopt. Maar als het officiële wedstrijden zijn, moet er ook natuurlijk gehockeyd kunnen worden. Ja, maar dat is pas vanaf de D11, zoals wij dat noemen. Hè. Dan praat je toch over leeftijdscategorie 10-12. En dan hebben we nog wel wat ruimte. Maar met name op de ochtend dan zitten we met een heel groot probleem. Hè, als de allerkleinste jeugd bezig is. Nu is er vorige week een inspreekavond geweest. De politieke partij had dat geregeld over de accommodatie van de sportvelden. Jullie hebben de kans gekregen. Iedereen was er zo wel een beetje eens. Alleen uw mening was wel afwijkend.
Ja, en dat wordt ingegeven door het feit dat we hier vreselijk ingeklemd zitten tussen hè, een tennisvereniging, Best Vooruit, die ook een enorme behoefte heeft aan extra velden. We zitten ingeklemd. Wij kunnen eigenlijk geen kant meer op. Hè. Als we onze paviljoen zouden willen vergroten, dan is daar geen plaats voor. Simpelweg omdat we dan op de toegangsweg voor het zwembad komen te zitten. Naar het veld toe kan ook niet meer, want daar wordt het pad te smal. Dus we zitten ingeklemd. Ja. We kunnen eigenlijk niet anders dan een locatie zoeken die wat meer ruimte geeft. Maar goed, de gemeente wil daarbij helpen? De gemeente wil daarbij helpen in die zin dat, kijk, en ik denk overigens dat het een goede zaak is hoor, dat de gemeente graag op lange termijn wil plannen. En lange termijn voor de gemeente is 15 jaar en verder. Nou, als wij die periode zouden moeten afwachten, dan denk ik dat we op sterven na dood zijn. Dat klinkt heel somber, maar dan kunnen we niet anders meer dan een ledenstap in gaan voeren. En dat zou dan met ingang van volgend jaar moeten zijn. Dat willen we niet. We willen graag de beste jeugd op blijven vangen. Dat kunnen we denk ik qua organisatie heel goed. Maar je moet ook de accommodatie hebben. Dus er zal ergens iets moeten gaan gebeuren bij de gemeente om hun lange termijn planning in te leveren voor, en je mag het bijna niet zeggen tegen een gemeente, maar voor een ad hoc planning. Wij zullen op korte termijn maatregelen moeten nemen en de gemeente best zal op korte termijn maatregelen moeten nemen. Anders dan. Ja. Maar waar gaat u voorkeur naartoe? Ja. Als ik de beste bevolking mag geloven, ik heb al tig locaties gehoord waar wij mogelijkerwijs terecht zouden kunnen. De Boslaan wordt genoemd hè, over de A2. Goed, maar dan moeten kinderen daar naartoe, s'morgens om te trainen is natuurlijk ook weer iets. Ja precies, hè. Ik heb er gisteren nog over gesproken met een politieke partij. Maar de toegangswegen naar die Boslaan toe, die zijn aan beide kanten gevaarlijk. Zowel vanuit de Oorschotseweg, een drukke verkeersweg en de Willem de Zwijgerweg is ja, toch erg donker s'avonds. Ja. En ook in de winter wordt er hier gesport. Ja. Dus dat lijkt niet de optimale locatie. We hebben gisteren ook gesproken over mogelijkheden aan de ringweg. Ja, daar waar een wil is, zou een weg kunnen zijn. Zou voor Heivelden misschien ook leuk zijn? Ja, dat denk ik wel. Ook voor de toekomstige ontwikkeling van Best, die daarvoor een deel gepland is, denk ik dat het goed zou zijn als we ergens in die buurt terecht zouden gaan komen. Mark Verschuppen, de historie van de club, 60 jaar geleden opgericht. Hoe ging dat? 1944 begonnen bij de Bata. Gebruik gemaakt ook van de faciliteit van de Bata. Heel veel steun gehad van de Bata-fabrieken om zover te komen dat een hockeyclub werd opgericht. Mochten gebruik maken van de velden die daar lagen, van de kleedaccommodatie. Maar op een gegeven moment werd dat natuurlijk te weinig eigen. En zijn we naar het hierachterliggende gebouw gegaan. Dat was begin 60e jaren. Dat was van de tennisvereniging? Of? Dat was toen van de hockeyclub. Hebben we ook enige jaren gedeeld met de tennisvereniging. Maar er kwam steeds meer overlap in de speeltijd. De speel in maanden gezien. En dan ga je elkaar toch een beetje bijten. Niet dat we onaardig tegen elkaar werden, maar er ging een hockeysfeer ontstaan en een tennissfeer. En die probeerden af en toe samen te zijn en dat lukte niet meer. En toen zijn wij verhuisd, dat was 1982, en zijn we hier naar het clubhuis De Bagger gegaan. Op het complex waar we nu staan. Dus daar zitten we ook al meer dan 20 jaar. Ja. En begonnen ooit hier op grasvelden. En sinds enige tijd dan twee kunstgrasvelden. Ja. Dus wat dat betreft hebben we naar kwaliteit van de velden een mooie accommodatie. Ja. En zoals we al met de voorzitter over gehad hebben, de accommodatie is te klein. De accommodatie is te klein. En zeker als we wat verder naar de tijd in kijken, dan wordt die helemaal te klein ook op de zondag. Dus er moet wat gebeuren.
Goedemorgen Marian. Goedemorgen. Mikokamp, wat is dat precies? Mikokamp, dat is een afkorting van Missinaars Koortje. En dat is van welke parochie? Het is van de Antoniusparochie hier in Best. En waarom hebben jullie zo'n kamp voor die kinderen? Nou, het is zo, het is de traditie in de Antoniusparochie dat alle vrijwilligers, alle medewerkers, en het zijn er ontzettend veel, jaarlijks een feestje kun je niet noemen, heel sober, een gezellig avondje hebben met een barbecue. Maar voor de kinderen was eigenlijk niks. En die kinderen, de missienaars, die staan toch wel iedere week weer paraat om de pastoor te helpen. Het jeugdkoor om de paar weken dat ze toch maar weer bereid zijn om daar te komen zingen. En toen zei pastoor Van der Laar, die zei op een gegeven moment, Marian, kunnen we niet iets soort kamp organiseren? Het is eigenlijk bedoeld als dank voor het hele jaar dat ze als kleine vrijwilligers in de parochie ons helpen. Terecht, denk ik. Ja. Voor de hoeveelste keer doen jullie het nu? 10 keer. En dat is een jubileum. Ja. En daar zijn we toch wel heel blij mee. Vandaar dat wij er ook zijn vandaag. Ja, natuurlijk. Maar wat doe je nou eigenlijk als begeleidster van misdienaars? Want dat snap ik niet zo. Als kinderen de eerste communie gedaan hebben, kunnen ze zich aanmelden om misdienaar te worden. Zo'n opleiding duurt ongeveer 6 weken. Want ze moeten toch een aantal diensten leren. De communiedienst, eucharistieviering. En dan na die 6 diensten... Na die 6 keer oefenen, maak ik de lijst en deel ik ze al in het begin met een grote en na de hand met een wat kleinere, vinden ze ontzettend leuk. Ze komen ongeveer 1 keer in de maand aan de beurt. En dat oefenen, dat is droogzwemmen, een soort theorieles? Of nee, we gaan meteen, ik geef eerst een kleine uitleg toch, want ja, het is toch iets wat met wat eerbied gedaan moet worden. Het is, ik zeg ook altijd, de kerk is geen speelpaleis. En dus daar krijgen ze eventjes, dat duurt misschien 10 minuten. En dan begin ik eigenlijk meteen met het oefenen zoals het gaat. 2 keer zonder kleding en dan de 3e keer gaan we alles doen met die kleding aan. Want dat is toch wel heel bijzonder als ze dat aan hebben. Ik heb hier 2 misdienaars bij me staan. Een hele grote al en een wat kleinere. Pavel en Pleun. Ik begin bij Pavel, want dat is de oudste van jullie tweeën. Jij bent al heel lang misdienaar, heb ik begrepen, hè? Ja. Voor de hoeveelste keer ga jij mee op kamp? Voor de 10e keer. Voor de 10e keer. Dus je bent al 10 jaar misdienaar daar in de parochie. Ja. En hoe vaak moet je in de mis aanwezig zijn om als misdienaar in een maand bijvoorbeeld? Nou, ik denk 1 keer in de 2 maanden of zo. Oh, dus dat valt reuze mee. Ja. En dat is alleen in het weekend of ook door de week? Ik alleen in het weekend, maar sommigen moeten ook op woensdagavond. Okay. Dankjewel. En dan ga ik naar Pleun toe. Pleun, waarom ben jij misdienaar geworden? Omdat mijn vader vond dat ik iets goeds moest doen en toen stond ik te denken aan het kom, maar dat vond ik niet echt leuk, dus heb ik maar voor misdienaar gekozen. En toen ben ik daar geboren en toen vond ik dat heel leuk om de pastoor te helpen en de hossies te halen, dus toen ben ik daar maar geboren. Ja, en vond je het ook heel leuk dat je van die mooie kleren na mocht? Ja. Ja. Wat moet je nou precies doen als je misdienaar bent? Nou, je moet vooral de pastoor helpen. Als hij het boek bijvoorbeeld en hij zegt het grote boek van Eli of zoiets, ja. Dan moet iemand van ons die het boek draagt, moet dan gaan rinkelen. Dus moet eentje met de kaas blijven staan en dat weet ik altijd. En dat vind ik ook heel leuk als je dan zo blijft moet staan en als je de hosties moet halen. Ik krijg altijd een hostie met de mis, dus dat vond ik wel leuk. Ja. En het kamp, hoe vind je dat? Dat vind ik eigenlijk wel het leukst, want er komt ook nog een keer een kampvuur. En we gaan waterspelletjes doen en zo. En we gaan eigenlijk een boswandeling maken. En is dit jouw eerste kamp of was je al vaker mee geweest? 2e keer. Voor de 2e keer. Dus jij bent nou voor 2e jaar misdienaar, begrijp ik? Ja. Oké. Pavel, het leren voor misdienaar, hè, dat hoorde ik van Marian. Dat gebeurt eerst eigenlijk buiten de misdiensten om. Hè? Hoe vaak krijg je zo les eigenlijk voordat je echt de pastoor mag helpen? Dat is lang geleden. Ja, leuk hè? Ik geloof dat ik iets van 4 lessen heb gehad van een uur of zo. En dan waren we met 4 man. En dan moesten we op het eind gewoon zeg maar een nepmis doen, zeg maar, met Marian als pastoor. En dat wij alles moesten doen. We gaan beginnen met een paaswandeltocht. De tocht is voor de kinderen gisteren mee zijn geweest. Hetzelfde bosperceel als waar we gisteren zijn geweest, hetzelfde bospad. Daar starten we. Het is een tocht zonder aanwijzingen. Tenminste, zonder pijlen en dergelijke. Daar zijn we allemaal foto's. Op elke kruising is het bospad waar jullie tegenkomen. Daar moet je even op het lijstje kijken. Goede volgorde, er staat een herkenbaar punt op de foto. En dat pad moeten jullie inlopen.
En zo net lang tot je weer een kruisingpad hebt, kijk op de foto van, hé, hey, dit komt bekend voor, daar gaan we naartoe. Op zich heel makkelijk, kan bijna niet verkeerd gaan. Er zitten halverwege komen we aanwijzingen in, als je hier loopt, dit ziet, dan zit je nog gewoon goed. Dus als dat niet zo is, dan moet je eventjes teruglopen en even kijken waar je verkeerd bent gegaan. Want er zal waarschijnlijk een verkeerd pad zijn ingegaan. Onderweg zitten, je krijgt een envelop mee, onderweg even op het punt waar het staat even openmaken, zit wat opdracht in, eventjes uitvoeren. En er zit nog ergens onderweg, komen iets tegen wat jullie moeten doen. Dus ja, meer uitleg is er denk ik niet nodig. Ik kan er nog prima, ik kan het niet helpen. Nee, er is niets, we moeten ze allemaal in één keer maken. Ja, van, maar we kunnen onderweg het doen. Van 1. Wat dan? Dit staan. Ik heb deze nog hier op mijn rug. Ik heb deze nog eens. Oh ja, Doorlopen jongens. En nou? Na 100 meter. Dat wisten we. En dat zagen we. Maar waar is hij? Ja, of maar van die blaadjes en zo. Hè? Dan nog een foto erbij pakken. Ja. Iwan, de organisator van de paaspuzzeltocht van het Mikokamp. Hoezo paaspuzzeltocht? Ja, we hebben dit jaar als thema hebben we feestdagen. We hebben besloten alle feestdagen op een hoop te gooien en dit weekend alle feestdagen voorbij te laten komen. Dit is vanmorgen zijn we wakker geworden met een ei in ons schoen. Gisteren was het nog Sinterklaas. Dus de overstap naar paas is dan makkelijk. Vanmorgen een paasontbijt gehad met z'n allen. Het volgende thema is kerstmis. Vandaar dat we nu geen paaseieren gaan zoeken, maar kerstartikelen. Zoals kerststerren, kerstballen, die in dit eindpunt van deze tocht gezocht moeten worden. Oh, die ga je hier verstoppen daar? Die ga ik in dit bos perceel ga ik die verstoppen, ja. En tijdens de tocht moeten ze ook allerlei opdrachten uitvoeren, geloof ik? Ja, ze hebben een envelop meegekregen voor wat puzzeloptochten, puzzelstukjes tussendoor. Onderweg krijgen ze nog wat ze moeten doen. En uiteindelijk komen ze, na een uurtje wandelen, komen ze hieruit. Je bent dirigente van het koor, het kinderkoor in Antoniusparochie. Ja. Hoe is dat zo gekomen? Nou, ik was al dirigente van een kinderkoor in Tilburg. En toen is mijn man pastor geworden in West. En daar was het keihard nodig dat er iemand kwam voor een kinderkoor. Dus zodoende heb ik het daar overgenomen. Ja. Heb je een opleiding in dat soort richting gehad? Ja, veel muziek. Heel veel aan muziek gedaan en ja. Ook wel wat opleidingen daarin gehad. Ja. En hoeveel kinderen zijn er nou zo bij jullie koor? Gemiddeld zo ongeveer 35 tot 40. Van welke leeftijd zijn ze dan? Ze mogen al komen vanaf groep 4, want dan is het jaar waarin ze de communie gaan doen. Dan worden ze al een klein beetje voorbereid op wat hun te wachten staat. En ze blijven ongeveer tot een jaar of 13, enkeling tot 14. Maar dan hebben ze het wel gezien. Brugklas en dan is het afgelopen. Ja, dan hebben ze het vaak zo druk dat, ja. Dat het langzaam afkalft. Ja. Wat voor liedjes zingen jullie? Alleen maar kerkelijke liedjes die in de dienst gezongen kunnen worden of tijdens de repetities ook andere liedjes? Wij zingen over het algemeen kerkelijke liedjes die in de dienst. Maar er zijn tegenwoordig zoveel leuke, frisse en vrolijke kerkelijke liedjes. Dat helemaal geen probleem is om daar een repetitie mee te vullen. Waar oefenen jullie dan? In het parochiecentrum? Nee, wij oefenen in de kerk. Niet in het grote stuk, maar in de Mariakapel. Ik heb hier een paar leden van het koor van het Antonius Parochie en ik ga een paar vragen stellen. Ik begin bij Minke. Minke, sinds wanneer zit jij in het koortje? 3 jaar geleden ben ik erbij gegaan. En toen had jij jouw eerste communie gedaan voordat je bij het koortje ging of hoe is dat gegaan? 2 jaar daarna. En nou vraag ik iets aan Nienke.
Wanneer hebben jullie, wat voor liedjes zingen jullie? Van wat goed dat wij hier samen zijn. Ja. En onze vader. Mm-hmm. En feest in de kerk. En waarom ben je bij het koortje gegaan? Wat vond je er leuk aan? Omdat ik ook heel veel van zingen hou. Ja. Hoe vaak mogen jullie in de kerk zingen? 1 keer per maand. We zitten hier thuis bij Toon van den Einde, valkenier. Leerling valkenier nog. Ik ben een jaar bezig nu. Ik moet 2 jaar stage lopen bij een valkenier die al 2 jaar valkenier is. En dan mag ik op voor mijn diploma valkenier. Maar dat is wel de bedoeling, hè? Dat is wel de bedoeling. Hoe begin je aan deze hobby? Leg eens uit. Allereerst... moet je met roofvogels gebonden zijn, dus je moet van roofvogels houden. En dan krijg je dat je interesse gaat tonen voor een valkenier die je bezig ziet. Dan ga je kijken, je raakt in gesprek en dan kom je aan een opleiding voor valkenier. Maar wanneer is dit virus nou eigenlijk, wanneer heeft dat toegeslagen? Dat heeft volledig toegeslagen nou 1 jaar geleden. Daar ben ik gewoon bij iemand geweest die dus ook roofvogels kweekt, die dus ook lessen geeft. En dan ben ik mee in gesprek geraakt en ja, van het een komt het ander. En dan ga je ermee beginnen. Ja. En hoe begin je dan eigenlijk? Wat is een verstandige manier om dat aan te pakken? Allereerst goed informeren waar je aan begint. Ja. En er komen dan van eigen mensen die dus... kom je mee in gesprek van die daar dus mee bezig zijn. En dan kom je vaker in contact dus met mensen. En dan ga je kijken van, zou ik dat aan kunnen? Want het kost dus veel tijd. Dus eigenlijk al je vrije tijd gaat erin. Maar dat betekent dat je voor je vrouw dus een oplossing moet zoeken, lijkt me. Hè? Hoe gaat dat eigenlijk? Ja, of ze moet er ook van gaan houden. Hè? Dat je samen een gezamenlijke hobby heeft. En daar heb ik het geluk dat dat zo is bij ons. Als je jezelf valkenier noemt, betekent dat dan dat je alleen met valken werkt? Of kan dat ook breder zijn? Dat kan breder zijn. Valkenier is eigenlijk iemand die jaagt met roofvogels. En ik ben in bezit van roofvogels, maar ik jaag er nog niet mee, omdat ik nog geen valkenier ben. En dat jagen, heeft dat een functie in de natuur? Want ja, als mensen horen over jagen tegenwoordig, dan vinden ze nog alles gemakkelijk een beetje zielig, hè, voor de beesten. Ja, het is eigenlijk een stukje geschiedenis, want het is van de middeleeuwen af dat mensen dus jagen met roofvogels. Het is begonnen, de jacht is begonnen, want de valkeniers waren er al voordat er geweerjacht was. Dus in het principe... is het eigenlijk een stukje cultuur waar is gebleven eigenlijk. En daar hebben wij een hobby van gemaakt. Dus voor ons is het puur hobby. En het is vaak, zijn er beroepsvalkeniers die dus verjagen. Dus die doen meeuwen, duiven alleen maar wegjagen. Dus het feit dat je met een roofvogel rondvliegt, dan zijn er al vogels die je verjaagt. Met andere woorden, het is nog steeds nuttig om het te doen. Ja, het is nog steeds nuttig. Nou geven jullie ook demonstraties, vertelde je me in het voorgesprek. Wat voor soort reactie krijg je dan van zo'n groep mensen die dat zien? Eigenlijk leuke reacties, want wij doen dus met demonstraties gewoon spelletjes met de vogel eigenlijk. En dat is wat de mensen toch wel aanspreekt. En dat ze de vogels van dichtbij zien. Want de roofvogel laat ze eigenlijk in principe in het wild nooit van dichtbij zien. Mm-hmm. En dat doen onze vogels wel. Ja, nog zo'n moeilijk onderwerp, het eten. Je kunt niet naar de dierenwinkel gaan en een pakje eten voor ze halen.
Ik heb wel eens gehoord, er worden eendagskuikens gevoerd. Ja, dan heb ik weer de neiging om te zeggen, dat is zielig, hè? Nou, in principe is dat niet zielig, want ze zijn sowieso dood. Maar er zijn veel mensen die denken van, ze worden levend gevoerd of het moet. Nou, dat is dus niet waar. He, ze worden gewoon ingevroren geleverd. En wij voeren eendagskuikens, duiven, ratten, muizen. Maar in het principe zijn de eendagskuikens worden uitgeselecteerd. Haantjes leggen nog eenmaal geen eieren. Dus dan gaan ze toch weg. En nou wordt het dan voer. Jullie werken heel veel met deze vogels. Betekent dat dan ook dat ze tam worden? Nee, tam worden ze in principe niet. Ze worden zeeg. En dat wil zeggen, ze raken gewend aan mensen. Wij doen de vogels alleen maar trucjes leren. De vogel komt alleen maar op zijn eten. En verder heeft hij geen band met ons. Wij wel met de vogel, maar de vogel niet met ons. We hebben in het voorgesprek ook eens even zitten praten over de karakters van de verschillende soorten roofvogels. Zo weten wij natuurlijk van de sprookjes, de uil is wijs. Maar ik heb begrepen dat dat een duidelijk misverstand is. Ja, dat is een duidelijk misverstand. De uil is echt niet zo wijs als een andere vogel. Nee. Welke zijn eigenlijk de slimste? De slimste, dat is de havik en de buizerde. En hoe kun je dat merken? Die hebben op het moment dat wij met ze vliegen, hebben ze gewoon, ze weten dus waar het eten vandaan komt. Hè, als ik een buizerd is dan eigenlijk een vrij luie vogel, dan zeggen ze hoe krijg je die geleerd dat je die zo mooi volgt. Als ik in een park loop en ik gooi hem in een boom, dan kan ik gaan lopen, die vogel die volgt mij en die gaat van boom naar boom. Daar heb ik hem niet geleerd, daar komt gewoon die vogel die denkt van dadelijk moet ik zo naar het vliegen voor mijn eten, want je weet dat je een keer eten krijgt. En dan vliegt hij gewoon korte stukjes achter mij aan en dan springt hij op de hand, want hij weet daar komt mijn eten. Iets gaan leren, kun je daar ook oudere vogels leren of is het verstandig om met hele jonge vogels te beginnen? Het is altijd verstandig om met hele jonge vogels te beginnen, want oudere vogels is moeilijker te leren. Hoe gaat het in zijn werk? Hoe komen jullie aan die vogels? Want tegenwoordig is er heel veel geregeld. Je mag niet zomaar elk beest in huis halen. Hoe zit dat bij jullie? Hoe komen jullie eraan? Nou, de vogels worden allemaal in gevangenschap gekweekt. Dus wij komen aan vogels bij valkeniers die kweken met roofvogels. Er zijn ook mensen die zijn geen valkenier, die doen alleen maar kweken met roofvogels. Want dat vereist veel aandacht en nog veel meer tijd. Dus dan komen wij via aan die adressen en als wij een bepaalde vogel willen hebben, dan wordt die besteld. En dan wachten we totdat die komt. Juist. En dan begint de training. Hoe gaat dat in zijn werk? Hoeveel tijd is er voor nodig? Wat moet je er allemaal voor doen? Kun je daar eens iets van vertellen? Nou, in het principe is een vogel afgericht binnen pak een beet 1,5 à 2 weken. We beginnen met de vogel af te dragen zo gauw dat hij uit de foyer komt. Wat is dat voor vakkreet? Afdragen, dat is een vogel op de hand nemen en daarmee rondwandelen. Wandelen in de buurt, wandelen langs de autoweg, wandelen dat bij de kinderen. Overal dat die vogel nergens meer van schrikt. Dat hij dus dat is in feite het zeeg maken. Dat de vogel wendt aan de omgeving. Uh-huh. Die eigenlijk voor hem niet natuurlijk is. Ja. Op dat moment, als je dat goed doet, laten wij hem een sprongetje maken op de hand. Dus dan doen wij met voeren op de hand, doen wij hem een sprongetje laten maken. Doet hij dat een paar keer goed, dan komt hij aan een lange vlieglijn. Dat wil zeggen, doen wij hem een touwtje aan en dan moet hij over 30, 35 meter komen. En als je dat prima doet, dan laten we hem los. En dan is je zover. Nou bestaat natuurlijk het risico dat hij op dat moment dan toch de benen neemt, hè? Hebben jullie nou nog een kans om beest ooit terug te vinden? Jazeker, want ze hebben een zendertje om. Ah. En met het zendertje, dat noemen wij dan de telemetrie, kunnen wij met een richtantenne opsporen waar dat de vogel zich bevindt. De loer, dat klinkt bekend uit een spreekwoord. Ah, loer draaien. Iemand een loer draaien komt ook uit de valkerij. Dat is iemand voor de gek houden, want in principe houden wij de vogel voor de gek. Want wij draaien een kunstprooi. Ja. Ziet er heel simpel uit. Ja. Dus in principe is het een leerhoefijzertje met een kuikentje erop gebonden. Ja. En is dat makkelijk om daarmee te werken? Nee, is zeer moeilijk. Ja. Valt erg tegen. Ja. Dat kan ik me niet voorstellen, want ja, het is bijna als cowboys een beetje met touwlopen slingeren. Hè? Ja, het ziet er makkelijk uit, maar het is ontzettend moeilijk om te leren. En hoe komt dat? Wat maakt het moeilijk?
het moeilijk maken. De valk die komt met een hoge snelheid komt die, op de loer af. En dan moet je die loer net voor zijn neus wegtrekken. Dus je moet hem eerst presenteren, dus eigenlijk naar de valk toe brengen, die ook naar jou toe komt. Ja. En dan moet je met hoge snelheid wegtrekken, dat je hem niet te pakken krijgt. Wat zal die balen zeggen? Hoe ga je daar dan mee om? Want als je dat te vaak overkomt, dan denken ze natuurlijk van, nou dat hoeft niet meer, hè? Nee, daarom laten we hem toch een keer, laten we hem de prooi wel slaan. Dus ja, dat de valk de indruk krijgt van, hé, ik kan ik hem pakken. Kans. Ik ja, heb kans. En nu maar knus naar jullie warme nestjes. En denk erom, oog is dicht en snaveltjes toe. Slaap lekker.